Krek voor het verstrikken van de deadline kwam de onvraag binnen. Kick-out Zwarte Piet zal echt demonstreren bij de intocht van Sinterklaas in Ljouwert en Dokkum. Want Zwarte Piet is een traditie die baseren is op het slavernijverliezen en daarmee is Zwarte Piet een symbool van discriminatie en racisme, zo zeggen de demonstranten. Op een ei dus worden de stellingen ingenomen. De gemeenten, politie en H&M die binnen alert. Auke Selmer is welkom. Daar is het Joert voor iets volgen, maar eigenlijk de hele week al wist want Berlin, want die deadline die kwam er rond. Waarom is het zo belangrijk dat het Joert al hier bekend worden is? Nou, het is nevens de regels zo dat een gemeente moet weten als je demonstreren willen en 48 uur van tevoren, zodat een burgemeester dingen voor je regelen kennen. En dat heeft zij dus dienen. Dus het nevens de regels heeft ze dat inzinnen van de morgen. Hij is een mail binnenkwam bij de gemeente, bij Dokkum en Ljouwert, dat ze demonstreren zullen. En wat moet de gemeente nou dan doen in die 48 uur? Nou, de gemeente die is nou heel druk bezig, zowel dongere deal als Ljouwert, om te zien van hey, hoe moeten wij dat dan faciliteren. De oren Stern, Liek als Greens en Rotterdam helder zijn van je binnen welkom, maar dan zetten wij hem in vakken. Nou, ik denk dat het die richting op gaan zal in Ljouwert en Dokkum. Maar er wordt druk over vergaderen op dit moment en morgen wordt er meer duidelijk over. Nou, de hele dag eigenlijk al, hè? Want we begrijpen ook van de intochten, de stichtingen die dat regelen. Die zeggen ja, we hebben al een heel soort gesprekken, maar veiligheidscoördinatoren en dergelijke. Wat wordt er dan besprutsen? Nou, er wordt onder oren praten over de veiligheid, maar vooral hoe het plak werd dan die demonstranten steen maken. Want je kan je voorstellen, hè, je zag ook op Facebook en Twitter dat mensen zeggen van ja, zet ze maar op de Hemrik of een Green en Sterkenbier. Maar dat is natuurlijk net de bedoeling. Het demonstratie, het jocht om te staan op het plak werd het gebeurd. Maar waar dan krijgt? En dat is even de vraag en daar weten we morgen meer over. Ja, wat is het standpunt van bijvoorbeeld de gemeente Ljouwert? Nou, Kronen het al in een beginstadium zijn vorige week bij u op de radio en Joert de Zwer van ja, er is een groen jocht om te demonstreren. Laten we even naar jaren. Nou, ik denk dat we allemaal vinden dat recht op vrije meningsuiting en dus ook recht op demonstratie, dat dat een groot goed is. Daar staat Nederland in de hele wereld onbekend. En dat is ons democratische grondrecht, waarvan ik niet alleen zelf vind dat het belangrijk is, maar dat bevestigen rechters iedere keer weer opnieuw. En als de een dus mag roepen, ik vind dat iets niet moet, dan moet de ander roepen dat het wel mag. Of het dan gaat over iets in het buitenland of in het binnenland, of het nou over Zwarte Piet gaat of wat dan ook. En dat grondrecht wil ik zelf beschermen, maar dat is ook mijn wettelijke plicht. Zijn wettelijke plicht. En hij denkt er zo oer, maar er komen ook oren loeren en nou omheen. Want ons zit er nou ook weer op scoren. Ik heb even Facebook zien, maar dat rent helemaal vol, hè? Ja, Facebook en Twitter die zeggen van Wargemaster is prima dat je dit vinden, alleen nog net op die dij en net op dat plak. Nou, diezelfde discussie heb ik gewoon bij de jochtzaak. Nou, dat speelt het nou weer. Dus daarom zal ik lang vergaderen worden over wat er gebeurt. Maar in elk geval opstritten op Facebook en op Twitter wordt er over praat. En bij Gongen van de Midje de strit even op. Ik vind het een beetje zielig als ik eerlijk ben. Ja, wat moet ik ervan zeggen? Ik vind het wel belachelijk dat ze zulke mensen hier laten protesteren tussen de band. Want Kick-out Zwarte Piet zit wel bekend om. Ja, die zit ook op de terrorisme-lijst van Nederland. En die laat ze wel tussen ons band. Maar ja, het is ook weer een uiting van vrijheid natuurlijk wat je mij. Dus het is wat dubbel, vind ik. Wat ik ervan vind is dat je overal op een gegeven moment wel dan iets van mij moet, maar we kennen. Maar dat het volgens mij een bannenfeest is. En dat, ik vind het helemaal prima dat de Piet noemt pas binnen. Ik denk dat kun je het me heel goed door de band uitlezen. Maar voor de rest is het gewoon een bannenfeest. En moet het net verdwijnen in ieder geval. Maar ik zeg, jouw haar-band? Ja. Zul je misschien bedenken, nou, wij gaan dit hier net naar Ljouwert aan een opplak? Nee, wij zijn om een krekje komen wennen. Dus wij zullen zeker je vieren in ieder geval. Ja. Tuurlijk, je laat het feestje niet verpesten, toch? Nee, vind ik niet. Nee, vind ik zonde. Nee. Nee, ik weet niet wat gaat gebeuren, dus ik zou mijn kind daar niet tussen zetten. Nou ja, volop plezier. Wij hebben ons doel en ons punt makkelijk vinden hier. En dat is mooi geweest. En ze doen maar wat ze net laten kennen. Ook dit maar we misschien even nu lezen. 2 oude bekenden van de rugzaak. Ja, zeker. Zij bij de 24 blokkeervriezen zat ze nou terug het leven gaan. Zal ik trouwen, hè? Ja, zal ik trouwen. Die had een onderzoek in de jochtbank, dus dat is sowieso historisch. Maar goed, het jouwt wel aan dat de standpunten die verhut je. Er is haast geen middenweg meer, er wordt haast net meer praten. Dus dat valt wel op in deze discussie. En ook in de reacties van het publiek, maar ook op social media. Ja. Even concreet, we weten dat in Nijmegen en in Oorplakken de hooligans van voetbalclubs staan van nou jongens, we pakken ze wel aan. Hoe is dat in Ljouwert? Komen daar ook al loeren van naar boven?
Ja, de signalen binnen ik dat de hurricane van Cambuur, dat dwansilt, ik precies, er is een soort van oproep om ze die demonstranten aan te pakken. Nou, je weet er nooit wat er van te lonen komt. Ik net hoeveel demonstranten uiteindelijk hier in Friesland komen zullen, want ze zullen naar 18 steden in het land. Nou, die beweging is net heel groot, maar hoeveel komen ze hier? Maar ja, je moet denk ik het zekere voor het onzekere nemen, want je wil net dat het uit de hand rint en dan moet je als gemeente en politie achter alles weer uitlezen. Maar wat mij wel opvalt, en dat is misschien een persoonlijk standpunt, is dat er wordt net meer praat. En de standpunten beginnen naar boeten, naar links en rechts. En het lijkt het wel alsof er geen middenmeijer is. En wat mij opviel, juist van de rechter in Haarlem, die een uitspraak die het over de intocht, de landelijke intocht in Zaandam. Die kwam nog even bij een stichtelijk woord en daar ben ik het eigenlijk vol slijm bij eens. Laten we even naar hem luisteren. Zwarte Piet is aan het veranderen. Dat lijdt geen twijfel. Sommigen vinden dat dit proces te langzaam gaat. Dat mag. Er zijn er ook die vinden dat het proces te snel gaat. Ik wens u allen een vredig Sinterklaasfeest. Ja, het is mooi. Krijg de pauze. Krijg de pauze die iedereen een vrolijk Pasen of een mooi Christfeest wenst. Maar eigenlijk is dit wel heel apart dat een jochter hem in die discussie mengt en dat zei het echt wel genoeg. En nou ja, we zullen het afwachten. Laten we hopen met deze jochter dat het een gewoon mooi benefeest wordt. Even naar de oorkant van de tafel. U komt uit Amsterdam. We gaan het straks hebben over ook een hele erge zaak, morgen een rechtszaak. Maar in Amsterdam leeft dit ook zo? Ja, nou, ik kan voor mijn buurtje spreken. Daar werd op de basisschool waar mijn kinderen zaten, er werd al 10 jaar geleden, 15 jaar geleden, waren er al meerkleurige pieten, zeg maar. Dat komt ook misschien omdat we een wat etnisch diverser omgeving zitten. En daar is eigenlijk weinig discussie over geweest. Dat is een soort geleidelijk proces geweest. En het lijkt hier heel snel te moeten in één keer. Dat begrijp ik, ja. En als u dit ziet, wat denkt u dan? Nou, ik versta weinig Fries, dus ik krijg er niet echt heel erg veel mee. Maar ik begrijp dat het ook een erg gepolariseerde discussie is. Het gebeurt is ook in Dokkum, denk ik, vorig jaar. Ja, precies. Dus het gaat stevig tegen elkaar. En dat is sneu, dat is jammer dat het zo moet. Maar als je dat wat meer tijd van neemt, dan kan het dus wel goed gaan in Amsterdam. Dus. Ja, dan kan het goed gaan, ja. Oké. Nou, dialoog. We zullen jaren elke dag als het voor u in de gaten. En dan hopen we dat we snel gewoon bericht doggen van een leuk feest.